De gemeente Beuningen heeft een rechtszaak verloren over het niet langer toekennen van huishoudelijke hulp op maat aan een inwoonster van de gemeente. De vrouw kreeg dit in 2012 wel toegewezen, maar na een heroverweging in 2016 besloot Beuningen dat de vrouw voldoende gediend was met de algemene voorziening voor huishoudelijke hulp, omdat zij zelf in staat zou zijn om de regie te voeren over haar huishouden. Dit betekent in de praktijk dat ze minder uren hulp toegekend kreeg. De vrouw gaf aan echter dat haar lichamelijke beperkingen groter waren geworden. Ze tekende bezwaar aan, maar dit werd verworpen door de gemeente. Daarop besloot de lokale SP haar een advocaat ter beschikking te stellen om in beroep te kunnen gaan. De rechter heeft nu besloten dat het besluit van de gemeente verworpen wordt. Die moet nu een nieuw onderzoek instellen naar de situatie van de vrouw. De rechter meent dat het niet anders kan dan dat daaruit komt dat er een maatwerkvoorziening moet worden geleverd. De gemeente Beuningen maakte nog een tegenvaller mee. Een verordening voor een bedrijven-investeringszone in het centrum werd verworpen. Het doel was om de positie van het centrum van Beuningen te versterken door als ondernemers, pandeigenaren en gemeenten samen te investeren in een sterk consumentgericht aanbod. Optimale voorzieningen en sfeer. In de praktijk zou dat inhouden dat de ondernemers investeren door middel van de reclamebelasting, de pandeigenaren door bedrijfsinvesteringszonebelasting en de gemeente door een structurele subsidie. De desbetreffende verordening maakte het mogelijk eigenaren van panden in het centrum een bestemmingsbelasting op te leggen. Die verordening moet voorafgegaan worden door een draagvlakmeting. Daarbij stemden te weinig pandeigenaren om aan de voorwaarden van de procedure te voldoen. En van zij die stemden was de meerderheid tegen. De selectie en de staf van NEC waren vanmiddag op bezoek in het Nijmeegs Amalia Kinderziekenhuis. De middag begon met een speciale persconferentie waarbij kinderen vragen mochten stellen aan hun favoriete NEC-speler. Vervolgens was er ook nog de mogelijkheid om met een deel van de selectie te tafeltennissen, voetballen of te tafelvoetballen. Ook aan de kinderen die daar niet toe in staat zijn was gedacht. Een ander deel van de selectie ging op bezoek bij de kinderen die noodgedwongen op hun kamer moesten blijven.